Wat een nieuwe fiets wil, zal de eerstkomende tijd langer wachten moeten. Want de fietsen zijn lastig te krijgen. Het is op het moment gigantisch druk. Het is prutte nieuwe fietsen wat verkocht wordt, reparatie wat er ook wordt. Op het moment zitten we met een hele prutte leveringsprobleem van nieuwe fietsen. Er wordt wel een prutte verkocht, maar ja, het is wel lastig om nieuwe fietsen te krijgen. Nou. Je zit in Moederland een hele prutte fietsonderdeel met afhankelijk van waar het bij komt. En op het moment dat er gewoon heel groot schaarste in onderdelen, ja, er zijn hele volle fietsfabrikanten die meer fietsen hebben willen als wat ze normaal zien. Dus ja, er is meer vraag naar onderdelen en die onderdelen minder op het moment net. Dus daar gaat grotendeels een beetje meer. De levertijden van fietsen rennen steeds meer op. We hebben verschillende merken staan die binnen nou en 4 weken leveren kunnen. En normaal is dat op zich redelijk te doen tot snel. Dat is nou echt heel snel. We hebben bepaalde merken staan die net niet leven binnen als oorlieren. Dus we hebben eigenlijk niet echt oorlieren om fiets wacht je matten. Het is op het moment wat er is, ja, dat eerder en dat wordt verkocht. Dus dat is wel lastig. De verwachting is dat de lange levertijden nog wel een skoft aanhouden zullen. Wij hebben bij verschillende fabrikanten nou fietsen erin die in bestel hier voor 2023 staan. En ja, wat we een beetje aanhouden met de volgende fabrikanten, dat we vanaf 2023 weer een beetje verste levertijden aanhouden kunnen. Kennen wij dat ze nou, zou het nou zeggen bijvoorbeeld week 24 leveren, kan best week 34 worden. Dat is gewoon heel moeilijk zeggen. Nou, ze hopen vanaf 2023 al dat ze zeggen van dan kunnen we weer een beetje verste levertijden zeggen dat het echt binnenkomt. Fietsenwinkels binnen in deze tijd net echt concurrenten meer. Ze proberen elkaar echt te helpen. We proberen altijd onderling met andere fietsenwinkels nog wel hele volle van keer we een fiets ruilen, hun fiets die wij broeken maken, dan kunnen hun misschien een van uw broeken dat we onderling nog ruilen. Dus ja, we proberen altijd zo volle mogelijk te doen. Dus ja, als er echt vragen is, wij doen altijd het best om de fiets te krijgen. Maar ja, het wordt wel moeilijker. Ja, hoe later we hier weer, hoe moeilijker dat wordt.